De Ezel shores. Tilde zijn hoofd voorhit, eerst in 3 dagen optoon hij heet. Koele water zijn dorstige lippen wolde raken. Op dat moment, omringd door flitsende telefoons en het gefluister van een menigte die zich aan de kant van de weg had verzameld, besefte hij niet dat hij het symbool werd van een transformatie die het leven van iedereen daar voor altijd zou veranderen. Maar om te begrijpen hoe we bij dit moment van verlossing zijn aangekomen, moeten we terug naar het begin van die benauwde donderdagmorgen, toen de zon nog worstelde om boven de oranje horizon van de Twentse hei op te komen. Robert de Vries, een man van middelbare leeftijd, corrigeerde zijn Italiaanse stropdas, terwijl hij door het getinte raam van zijn BMW X6 naar de Ezel keek. Het dier stond daar al 3 dagen, vastgebonden aan de dorre stam van een boom, rillend van koorts onder de genadeloze zon. Voor Robert was het niet meer dan een probleem dat zo economisch mogelijk moest worden opgelost. De Ezel had geholpen bij de installatie van communicatiemasten op zijn landgoed. Maar nu, ziek en onproductief, was hij slechts een onnodige kostenpost. Laat hem maar zitten, zei hij in zijn telefoon, pratend met zijn bedrijfsleider in Amsterdam. Een oud dier is niet meer nuttig. De natuur regelt de rest wel. Robert was eigenaar van een van de grootste agrarische bedrijven van het land. Op zijn 25 jaar had hij een financieel imperium opgebouwd door grond in de Achterhoek tegen spotprijzen te kopen, de productie te mechaniseren en wat hij sentimentele verspilling noemde te elimineren, inclusief het houden van traditionele lastdieren. Voor hem was efficiëntie synoniem aan winst, en winst was synoniem aan succes. Tijdens zijn telefoongesprek merkte hij de ogen van de Ezel niet op die hem door het autoraam aankeken. Het waren ogen die in die 15 jaar al veel hadden gezien, kinderen die op zijn rug speelden, rijke oogsten die op zijn rug werden gedragen, tranen van vreugde van families die door hem voedsel kregen tijdens de zwaarste druk. Maar Robert zag dat allemaal niet. Hij zag alleen cijfers, spreadsheets, productiviteitsindices. 2,5 kilometer verderop controleerde Bram Jansen voor de laatste keer de lading van zijn Scania even treed. Zakken bonen, rijst, basisgeneesmiddelen en gedoneerde kleding vulden de laadbak. Het was weer een van de reizen die hij maandelijks maakte om hulpgoederen naar behoeftige gemeenschappen in het binnenland te brengen. Het was geen werk dat hem veel geld opleverde. Eigenlijk betaalde hij vaak zelf bij om de donaties aan te vullen. Maar het gaf zijn leven zin sinds hij 5 jaar geleden zijn vrouw bij een ongeluk verloor. Vandaag ga ik langs Hengelo, dan Enschede, en als ik tijd heb, maak ik nog een stop in Oldenzaal, mompelde hij tegen zichzelf, terwijl hij de oude vergeelde wegenkaart bestudeerde, die hij op het dashboard had liggen. Bram was 43, had vroeg grijs haar en had schrale handen van iemand die wist hoe zwaar eerlijk werk kon zijn. Hij groeide op in een gezin van 6 kinderen, op een boerderij in de Achterhoek, waar hij al vroeg leerde dat wie niet voor de zwakkeren zorgt, het respect van de sterkeren niet verdient. Zoals zijn vader, een boer met weinig woorden en veel wijsheid, altijd zei. Hij startte de motor van zijn vrachtwagen en sloeg zich voor, zoals hij altijd deed voor elke race. Hij wist niet dat hij die dag veel meer zou doen dan alleen donaties bezorgen. Hij zou geschiedenis schrijven. Maria, bekend bij iedereen als mevrouw de Vries, veegde het erf van haar eenvoudige huis schoon, toen ze de BMW de tweede keer die week voorbij zag rijden. Ze woonde al 60 jaar op dat stukje grond op 3 kilometer van de hoofdweg en kende elke persoon, elk dier, elk verhaal in die regio. Toen ze de luxe auto bij de oude boom zag stoppen, voelde ze een beklemmend gevoel op haar borst. Die man ziet er niet goed uit, zei ze tegen haar kleindochter Isa, van 16, die onder de schaduw van een boom voor haar eindexamen studeerde. Rijke mensen uit de stad brengen altijd problemen voor de mensen op het platteland.
Isa keek op van haar geschiedenisboek en observeerde de scène op afstand. Oma, is dat niet de ezel die Pietje van het verdrinken redde? Mevrouw de Vries paste haar bril aan en keek beter. Het was inderdaad hij, Charles, de naam die de gemeenschap aan het dier had gegeven na het incident bij de vijver, 2 jaar eerder. De ezel had de kleinzoon van mevrouw de Vries uit het water getrokken, toen de 8-jarige jongen op de stenen gleed en door de stroom werd meegesleurd. Sindsdien was Charles een geliefd dier in de regio geworden, altijd goed verzorgd door de vorige eigenaar, meneer Jansen, die het jaar daarvoor was overleden. Die ezel heeft een geschiedenis, meisje. Hij heeft levens gered, hoop gedragen, verdrietige mensen getroost. Wie zo'n dier kwaad doet, doet kwaad aan zijn eigen ziel. Robert maakte de touwen waarmee de ezel aan de boom was vastgebonden strak, ervan overtuigd dat het dier zich niet kon bewegen. Voor hem was het slechts een praktische kwestie, het dier alleen laten totdat de natuur zijn gang kon gaan, om elke juridische of financiële verantwoordelijkheid te voorkomen. Hij had het dier samen met andere verbeteringen van het landgoed van de overleden meneer Jansen gekocht, maar hij had nooit belangstelling getoond voor het verhaal of de sentimentele waarde die ezel voor de gemeenschap had. Terwijl hij de knopen aantrok, probeerde de ezel zijn hoofd tegen zijn arm te leunen, een gebaar dat bij iemand met een minimum aan empathie medelijden zou wekken. Voor Robert was het slechts een ergernis, wegwezen, vieze beest, gromde hij, de kop van het dier met een hand wegduwend. Je hebt je nut gehad, nu ben je alleen nog maar ballast. Wat Robert niet begreep, was dat Charles hem niet probeerde lastig te vallen. Het dier zelfs in zijn verzwakte toestand herkende in die man iemand die hulp nodig had, misschien niet fysieke, maar spirituele hulp. Het zat in de natuur van Charles om troost te bieden, zelfs als hij zelf het meest hulp nodig had. De uren kropen voorbij, de zon brandde genadeloos en Robert keerde terug naar de airconditioning van zijn auto, zakelijke telefoontjes plegend, alsof er een paar meter verderop niets aan de hand was. Met tussenpozen keek hij door het donkere glas naar het dier, hopende dat de situatie vanzelf zou oplossen. Joël stopte bij een tankstadstation aan de Adrekkenwees om zijn vrachtwagen te tanken en een kop koffie te drinken. Het was zijn ritueel voordat hij de langere trajecten van zijn reis aanpakte. Tijdens het afrekenen hoorde hij 2 vrachtwagenchauffeurs praten over een rijke jongen uit Amsterdam die gezien was bij het mishandelen van dieren in de regio. Ze zeggen dat er al dagen een ezel vastgebonden staat in de brandende zon, zonder water, zonder eten, merkte een van hen op, een man van middelbare leeftijd met een Petrobras-pet. Die verwende rijkaard hoopt dat het beest vanzelf doodgaat. Joël voelde zijn maag samentrekken. Hij was opgegroeid in een cultuur waar dieren werden behandeld als familieleden, waar paarden en ezels werden gerespecteerd als werkpartners, niet als wegwerpobjecten. Hij vroeg om informatie over de locatie en besloot een omweg te maken. Misschien kan ik niet veel doen, dacht hij, terwijl hij terug naar zijn vrachtwagen liep, maar ik ga in ieder geval even kijken. Niemand verdient het om zo in de steek gelaten te sterven. Als je dit verhaal volgt en het je net zo raakt als het zoveel mensen die dag in Twente raakte, abonneer je dan op het kanaal voor meer ontroerende verhalen, zoals deze, echte verhalen over mededogen en transformatie, die elke dag in ons land gebeuren, maar die zelden de grote media halen. Hier vind je de mensheid in zijn puurste en meest inspirerende vorm. Maria kon niet langer thuis blijven zitten. Ze pakte een fles water en wat hooi en liep naar de plek waar de ezel vastgebonden was. Robert was naar een restaurant in de stad gegaan om te lunchen en had het dier alleen achtergelaten in de brandende zon. "Oh God, Charles, wat hebben ze met je gedaan?" mompelde ze,
terwijl ze de verschrikkelijke toestand van het dier observeerde. De ezel hefte moeizaam zijn hoofd op toen hij haar herkende. Zijn ogen, normaal stralend en expressief, waren dof en tranerig. Maria maakte een doek nat met water en wreef het zachtjes over de snout van het dier, dat zijn ogen sloot van verlichting. Het was weinig, maar het was alles wat ze kon doen, zonder juridische problemen te krijgen. Immers, technisch gezien behoorde het dier aan iemand anders toe. Jij hebt zoveel mensen gered, mijn jongen. Nu moet iemand jou redden. Ze ging naar huis en belde haar zus, die in de stad woonde. Binnen enkele minuten verspreidde het nieuws zich door het netwerk van de familie, vervolgens via de WhatsApp-groepen van de kerk, de school en de buurtvereniging. De sociale media begonnen te browsen van verontwaardigde reacties en oproepen tot actie. Joël zag de luxe-auto aan de kant van de weg staan en verminderde zijn snelheid. Zelfs van verre kon hij de ezel zien die aan een boomstam vastgebonden was. Hij stopte zijn vrachtwagen op een paar meter afstand en stapte langzaam uit. Zijn hart bonkte in zijn borst. De scène was nog erger dan hij zich had voorgesteld. Het dier was duidelijk uitgedroogd, trilde, hield zijn hoofd laag en ademde zwaar. Om hem heen was de grond droog en gebarsten. Geen schaduw, geen water, geen eten. Het was een scène van wrede verwaarlozing, die een vreselijk contrast vormde met de luxe-auto die ernaast stond, met de airconditioning aan. Joël naderde langzaam, zachtjes tegen het dier pratende. Rustig maar vriend, rustig, ik kom je helpen. Toen kwam Robert terug van zijn lunch en ontmoetten de twee mannen elkaar oog in oog. Wat doet u hier? Vroeg Robert, uit de auto stappend met een defensieve houding. Hij droeg dure kleding, designbril en het de uitstraling van iemand die gewend was om gehoorzaam te worden zonder vragen. Joël keek hem aan. Vervolgens naar de Ezel en weer terug naar hem. Dit dier sterft, ziet u dat niet? Het is mijn dier. Ik doe ermee wat ik wil, antwoordde Robert, terwijl hij op zijn telefoon keek alsof het gesprek slechts een kleine onbelangrijke onderbreking in zijn agenda was. En u heeft hier niets mee te maken. Jawel, zei Joël, met een vastberadenheid die hemzelf verraste. Iedereen die een dier zo ziet lijden, heeft er iets mee te maken. Robert lachte minachtend. Wie u ook bent, vrachtwagenchauffeur, boer, whatever. U begrijpt niets van zaken. Dit dier produceert niets meer, dus heeft het geen waarde meer. Zo werkt de wereld nu eenmaal. De wereld werkt misschien zo voor u, antwoordde Joël, een fles water uit de cabine van zijn vrachtwagen pakkend. Maar voor mij werkt het anders. Hij knielde naast de ezel en begon het dier water te geven, dat gulzig dronk. Robert probeerde te protesteren, maar het was te laat. Enkele mensen uit de gemeenschap begonnen te arriveren, aangetrokken door de berichten op sociale media. Maria was de eerste die verscheen, gevolgd door haar kleindochter Isa, die haar telefoon in haar hand hield en alles filmde. Daarna kwamen er nog meer bewoners. Meneer Jansen, de eigenaar van de kruidenierswinkel, mevrouw de Vries en gepensioneerde Lararis. De jonge Marcus die bij de gemeente werkte, de familie van de slager. Dat is yours, riep iemand in de menigte. De ezel die de kleine Pieter heeft gered. De mensen begonnen verhalen te vertellen over het dier. Hoe hij medicijnen had vervoerd tijdens de Dekes-epidemie 3 jaar geleden. Hoe hij kinderen hielp om het riviertje over te steken tijdens de regentijd. Hoe hij eenzaam ouderen troostte door ze zijn zachte snout te laten aaien. Robert zag zich omringd door tientallen verontwaardigde mensen, die allemaal hun telefoon op hem gericht hadden. Hij probeerde te argumenteren dat hij de eigenaar van het dier was en wettelijke rechten had, maar zijn stem verdween in het groeiende gemompel van de menigte. Toen kwam dokter Henk aan, een dierenarts, afgestudeerd aan de Universiteit van Utrecht, was teruggekeerd naar zijn geboorteplaats om met boerderijdieren te werken.
Maar deed ook vrijwillig spoed vallen. Iemand had hem gebeld en hij had 20 kilometer gereden om hier te komen. Laat mij het dier onderzoeken, zei hij, zijn geïmproviseerde tas openend. Na een paar minuten onderzoek stond hij op met een ernstige uitdrukking. Ernstige uitdroging. Beginnend zonnesteek, mogelijke luchtweginfectie. Maar het is behandelbaar. Dit dier kan gered worden. De menigte applaudisseerde. Robert probeerde nog een laatste set. Dokter, u kunt zich hier niet mee bemoeien. Dit dier is mijn eigendom. Dr. Henk keek hem aan. Meneer, verlating en dierenmishandeling zijn strafbaar. Wat ik hier zie, valt daaronder. Ik kan u als medische getuige noemen in een eventuele rechtszaak. Op dat moment besefte Robert dat hij de controle over de situatie kwijt was. De video's werden al gedeeld op sociale media. De mensen eromheen waren niet alleen nieuwsgierig. Het was een gemeenschap verenigd in de verdediging van een van hun meest geliefde symbolen. Met de hulp van Jelle en andere mensen uit de gemeenschap werd Shores voorzichtig naar een kleine geïmproviseerde dierenkliniek in de achtertuin van Dr. Henk gebracht. Het dier was zwak maar reageerde goed op de eerste behandeling. Fysiologisch serum, antibiotica, vitaminen en vooral menselijke zorg. Jelle bleef de hele eerste dag en hielp met de verzorging van het dier. Hij had zijn reis met donaties uitgesteld. Voor het eerst in 5 jaar was iets belangrijker dan zijn geplande missie. Waarom hebt u dat gedaan? Vroeg Isa, de kleindochter van mevrouw Jansen, die een soort informele verslaggever van het verhaal was geworden, en alles documenteerde op haar sociale media kanaal. Jelle dacht even na, kijkend naar Shores die rustte op een geïmproviseerde bedje van schoonstro. Weet je meisje, toen mijn vrouw overleed, wilde ik alles opgeven. Maar toen herinnerde ik me iets wat ze altijd zei. We kunnen niet iedereen redden, maar iedereen die we redden maakt verschil. Toen ik dat beest daar zag vastgebonden verlaten, herinnerde ik me haar. En ik herinnerde me dat we alleen mens zijn als we voor de zwakkeren zorgen. Ondertussen verspreidden de video's van de redding van Shores zich op sociale media als een lopend vuurtje. Wat begon als lokale verontwaardiging, veranderde in nationale commotie. Duizenden mensen deelden het verhaal, reageerden, raakten in de war, waren verontwaardigd. Journalisten van grote media belden de gemeente voor informatie. Dierenwelzijnsorganisaties boden hulp aan. Politici probeerden zich met de zaak te verbinden. Beroemde artiesten posten de video's opnieuw op hun profielen. Robert, die terug naar Amsterdam was gegaan, in de hoop dat de zaak vergeten zou worden, werd de volgende ochtend wakker met zijn foto op nieuwswebsites in heel het land. Ondernemer verlaat ziek dier om te sterven op de hei, stond er in een kop. De vreedheid van de roofzuchtige landbouw stond er in een andere. Zijn bedrijf begon telefoontjes van klanten te ontvangen die contracten annuleerden. Leveranciers betwijfelden zijn integriteit. Investeerders vroegen om uitleg. Binnen een paar dagen veranderde wat een klein probleem leek in een reputatiecrisis van nationale proporties. De les, maar het mooiste verhaal, speelde zich af in de kleine gemeente in Twente. Shores herstelde snel, omringd door de liefde van een hele gemeenschap. Kinderen van de plaatselijke school maakten tekeningen voor hem. De plaatselijke bakker schonk oud brood om hem te voeden. Het benzinestation bood dagelijks schoon water aan. Jelle verlengde zijn verblijf met een week, hielp met de verzorging en organiseerde een campagne om geld in te zamelen voor een kleine lokale dierenwelzijnsorganisatie die spontaan rond de zaak van Shores was ontstaan. Weten jullie wat mij het meest verbaast in dit hele verhaal? Zei hij tijdens een gesprek met Dr. Henk en mevrouw Jansen op de 5e dag van het herstel van het dier. De 3 zaten op het terras van de geïmproviseerde kliniek, kijkend naar Shores die rustig in de tuin graaste. Het was niet alleen wij die Shores hebben gered. Shores heeft ons ook gered. Hoezo? Vroeg Dr. Henk. Kijk eens hoeveel mensen hebben elkaar leren kennen. Dankzij dit verhaal. Hoeveel mensen voelden zich nuttig, belangrijk, in staat om het verschil te maken.
Hoewel jongeren zoals Ezel ontdekten dat ze sociale media voor iets goeds kunnen gebruiken. Hoewel gemeenschappen in Nederland kijken hiernaar. En denken wij kunnen ons ook verenigen als het nodig is. Mevrouw Jansen glimlachte. Mijn vader zei altijd dat God dieren op aarde heeft gezet om de mensheid te leren over menselijkheid. Ik denk dat Shores kwam om ons daaraan te herinneren. Het einde. 3 maanden later was Shores volledig hersteld. Het kleine stadje was veranderd in een plek voor solidair toerisme. Mensen kwamen van voor om de heldenezel te ontmoeten en de sociale projecten te bezoeken die geïnspireerd waren op zijn verhaal. Een basisschool werd gebouwd met donaties die via de campagne waren ingezameld. Een lokale ambachtscoöperatie werd opgericht om inkomsten voor gezinnen te genereren. Een miljoeducatieproject werd gestart, met Shores als mascotte. Jelle keerde terug naar zijn reizen met donaties, maar nu met een netwerk van supporters in heel het land. Mensen die geraakt waren door het verhaal droegen maandelijks bij aan zijn werk. Hij kon een grotere vrachtwagen kopen en 2 assistenten in dienst nemen, werklozen uit de regio die betrokken waren geweest bij de zorg voor Shores. Robert probeerde op alle manieren zijn publieke imago te herstellen. Hij huurde communicatiebureaus in, deed royale donaties aan dierenwelzijnsorganisaties en gaf interviews waarin hij zijn excuses aanbood, maar de schade aan zijn reputatie was onherstelbaar. Hij verloor belangrijke contracten, moest een deel van zijn eigendommen verkopen en verliet uiteindelijk de landbouw om in een kleiner familiebedrijf te gaan werken. Het meest ironische is dat Robert, 2 jaar na het incident terugkeerde naar de regio, niet als rijke ondernemer, maar als iemand op zoek naar verlossing. Hij zocht Jelle op, bood zijn oprechte excuses aan en offrecio hulp bij de sociale projecten van de gemeenschap. Het was een lang en pijnlijk proces van het erkennen van zijn fouten, maar geleidelijk aan slaagde hij erin het respect van sommige mensen terug te winnen. De symboliek, Shores werd veel meer dan een gemeenschappelijk huisdier. Hij werd een symbool van weerstand, solidariteit en mededogen. Zijn afbeelding werd gebruikt in voorlichtingscampagnes door het hele land. Er werden kinderboeken over zijn verhaal geschreven. Een populaire song werd ter eer van hem gecomponeerd. Maar misschien was de diepste impact wel de manier waarop die kleine gemeenschap zichzelf begon te zien. Ze hadden ontdekt dat ze macht hadden, de macht om zich te mobiliseren, hun waarden te verdedigen en het verschil te maken in de wereld. Wat begon als het redden van een achtergelaten dier veranderde in een les over collectieve kracht en menselijke waardigheid. Dr. Henk opende een permanente dierenkliniek in het dorp, gespecialiseerd in gratis zorg voor dieren van gezinnen met lage inkomens. Isa kreeg een studiebeurs om journalistiek te studeren, geïnspireerd door haar ervaring met het documenteren van het verhaal van Shores. Maria werd een soort informele gemeenschapsleider, die solidariteitscampagnes organiseerde die zich door de hele regio verspreidden. De laatste ontmoeting. 2 jaar na de redding keerde Jelle terug naar het dorp voor een speciale viering, de verjaardag van Shores, die een gemeentelijke feestdag was geworden. De Ezel, nu 20 jaar oud, was gezond en gelukkig en leefde in een speciaal voor hem gebouwd reservaat aan de rand van het dorp. Tijdens de ceremonie werd Jelle uitgenodigd om te spreken voor een publiek van honderden mensen, waaronder autoriteiten, journalisten en bezoekers uit verschillende delen van het land. Toen ik 5 jaar geleden op die weg stopte, zei hij in de microfoon, dacht ik dat ik alleen maar een ledende dier hielp. Ik had geen idee dat ik deelnam aan iets veel groters. Vandaag begrijp ik dat Shores niet door mij gered is, noch door jullie. Shores heeft ons gered. Hij heeft ons gered van onverschilligheid, egoïsme en het idee dat we geen verschil kunnen maken. Hij pauzeerde even, kijkend naar Shores, die rustig in het groene gras van het reservaat graasde. Soms denken we dat we veel geld, veel macht, veel invloed nodig hebben om de wereld te veranderen.
Maar de waarheid is dat het genoeg is om een hart te hebben dat bereid is om het lijden van een ander te zien en iets aan te doen. Het is genoeg als iemand stopt op de weg als iedereen er recht langs rijdt. Het publiek applaudisseerde vol emotie. Kinderen van de plaatselijke school zongen een lied dat ze over Charles hadden gecomponeerd. De burgemeester kondigde de oprichting aan van een permanent fonds voor dierenbescherming in de regio. Maar het meest ontroerende moment vond plaats toen Robert op de ceremonie verscheen. Slechts weinigen herkenden hem. Hij was dunner eenvoudiger gekleed in alledaagse kleren in plaats van de dure pakken van vroeger. Hij naderde verlegen Jelle en vroeg of hij even met hem alleen kon spreken. Ik wilde mijn excuses aanbieden, zei Robert met een trillende stem. Niet alleen voor die dag, maar ook omdat het zo lang duurde voordat ik begreep wat jij meteen begreep. Dat een dier geen ding is dat lijden niet genegeerd kan worden, dat macht niet het recht heeft om vrij te zijn. Jelle keek hem een paar seconden zwijgend aan en reikte toen zijn hand uit. Het belangrijkste is dat je het begrijpt en dat je hier bent. De twee mannen schudden elkaar de hand en Robert sloot zich onopvallend aan bij de groep mensen die voor het reservaat van Charles zorgde door te helpen met vrijwilligerswerk en bescheiden, maar constante donaties. Epiloog. Vandaag 10 jaar na die brandende dag op de weg, blijft het verhaal van Charles mensen inspireren in heel Nederland. De Ezel leeft rustig in zijn reservaat omringd door zorg en genegenheid, en ontvangt bezoekers die komen kennismaken met het dier dat een heel land les heeft geleerd over mededogen. Jelle, nu 5 jaar oud, heeft zijn werk met het verdelen van donaties uitgebreid naar verschillende provincies. Zijn wagenpark is gegroeid, zijn team is groter geworden, maar hij is nooit zijn eenvoud en bereidheid verloren om te stoppen op de weg als iemand hulp nodig heeft. Maria, 18 jaar oud, blijft het levende geheugen van de gemeenschap en vertelt haar kleinkinderen en achterkleinkinderen het verhaal van de dag waarop een eenvoudige vrachtwagenchauffeur en een zieke ezel het leven van iedereen veranderden. Het kleine dorp bloeide op met solidair toerisme, maar behield zijn essentie van een hechte en gastvrije gemeenschap. De kinderen die opgroeiden met het verhaal van Charles werden volwassenen met stevige waarden van mededogen en sociale verantwoordelijkheid. Robert, nu 60 jaar oud, werkt als consultant bij projecten voor duurzame landbouw en helpt kleine producenten om humanere en ecologisch verantwoorde praktijken te ontwikkelen. Hij heeft nooit meer dieren onder zijn hoede gehad, maar hij heeft geleerd om ze diep te respecteren. En Charles blijft Charles. Hij kijkt nog steeds in de ogen van wie dichtbij komt met die uitdrukking van iemand die begrijpt, die verwelkomt, die vergeeft. Hij laat kinderen nog steeds zijn fluweelzachte snout aaien. Hij leert elke dag opnieuw dat waardigheid niet afhankelijk is van soort, dat mededogen geen prijs heeft, en dat een hart dat bereid is te liefhebben de hele wereld kan veranderen. Op de plaatselijke school staat een bord bij de ingang met een zin die het motto van de gemeenschap is geworden. Charles heeft ons geleerd dat het niet uitmaakt hoe klein je bent, je kunt altijd het verschil maken in het leven van iemand anders. En als men Jelle vraagt waarom hij op die verre dag op die weg stopte, geeft hij altijd hetzelfde antwoord met een serene glimlach op zijn lippen, omdat hij mij in mijn ogen keek, en niemand die je zo aankijkt verdient het om achtergelaten te worden. Het verhaal van Charles herinnert ons eraan dat echte helden geen kapes dragen of superkrachten hebben. Soms zijn het gewoon eenvoudige mensen die kiezen om te stoppen wanneer iedereen doorloopt, die kiezen om een hand uit te steken wanneer het makkelijker zou zijn om de ogen te sluiten, die kiezen voor liefde wanneer de wereld vol onverschilligheid lijkt te zijn. En soms komen de grootste leraren van de mensheid in onverwachte gedaanten, zoals een ezel met dunne haren en tranende ogen die vastgebonden aan een dorre boomstam op een vergeten weg in de Twentse hei erin slaagde het beste in ons allen naar boven te halen.